Als je er bij Del rieden is het haast net te zien. Maar de wutstond van de morgen het werken om een definitieve oplossing voor de storing zien te brengen. Wij vinden zelf ook echt elke storing is er één te veel. Dat is waarom we ook continu de bruggen inspecteren en monitoren. En op basis als het nodig is, dat we ook maatregelen uit gaan voeren. Nou, een van deze maatregelen is het pakket dat we nu aan het uitvoeren zijn. In de hoofdlijn is het dus het vervangen van de aandrijflijn. Daarnaast worden de loopwielen vervangen. De brug zelf die rust op een grote kogel en op die brug is in evenwicht op die kogel. En om het omvallen van de brug te voorkomen zitten de grote loopwielen onder de brug. En die loopwielen worden ook vervangen. Daarmee draait hij tevens mee met het draaien van de brug. Verkeer maakt onder mei de 26 april rekening houden met vertraging. Daarna maken alle storingen verliezen tijd wezen. We willen wel met deze werkzaamheden echt ervoor zorgen dat de kans op storingen en de hinder die daarmee gepaard gaat echt geminimaliseerd wordt. 100% garantie hebben we nooit, maar daarmee gaan wel de meeste problemen opgelost worden door die nieuwe aandrijflijn.